Goedenavond Eindhoven! Oh, het is beestachtig. We staan hier in de voortuin van Eindhoven in onze eigen achtertuin op het echte Lintjeuvelse kampioenschap. Zet daar meneer treffen! Ik wil allereerst de organisatie geweldig bedanken, want ik weet niet hoe ze zijn, maar wat Gerry heeft gedaan, zo'n tent, zo'n geweldige sfeer wat je weet te maken, zo'n geweldige schrobbeleervrouwen wat hier rondlopen, zo'n geweldige kapellen, dat is top, te gek. Je hebt maar één ding, je hebt gezegd, ruimtgebeuren telt met. Veel heb ik geen ruimtgebeuren, maar ik leg even een ruimtweg. Daarvoor gebruik, ik moet die 11 minuten vol krijgen. Jongens, geen idee van een eentje hebben, geef gas!
Applaus